Oh ja, age, de leeftijd, 21 jaar geworden. Hij komt er nu nog maar een paar keer per jaar, maar dat was vroeger wel anders. Veel mensen kennen hem misschien als zanger, maar Wiel was ook zo'n 50 jaar lang beheerder van het kerkhof. Hij zorgde dus ook voor de graven van de omgekomen Engelse soldaten. In het plaatsje Gebroek, of Gebrook, zoals wij dat op z'n Limburg zeggen, dat is vlakbij de Susteren en bij de Campina fabriek, waar de autobaan langs gaat. Daar zijn ze gesneuveld. Wiel en zijn gezin hebben veel contact onderhouden met de familie van een van de soldaten. Die is diverse malen, misschien wel 10 keer dat ze hier ieder jaar weer terugkwamen. Dat is de 24e en dat is de 21e. Het verhaal vertelt hij ook graag aan de nieuwe beheerder van het kerkhof. Want herinnering levend houden is heel belangrijk voor Wiel. Dat heb ik van huis uit meegekregen. Wat is toen verteld dan door uw vader en moeder? Iedere keer hetzelfde. Maar het verhaal, zoals ik ben, is altijd levendig gehouden. Ook toen die Engelsen nog, die familie nog nooit hier geweest was. Dat verhaal kwam al 2, 3 keer kwam dat ter sprake. Ja. Dat was voor ons normaal. En niet alleen 4 mei. Welk gevoel overheerst nou als u hier staat bij deze graven? Respect. Ja, want dat zei mijn vader, dat was altijd. En hij zei altijd jong. Als die jongens er niet waren geweest, liepen wij hier niet vrij en fruitig rond.